Goed, dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal. Goedendag. Rabbana is de dag van het ritueel. En we zijn nu in de... hoe is deze straat? Kom maar de hele straat op bezoek bij de AMS, de Poolschool en de Hoendenschool. 3 scholen die hoog aangesloten staan in Suriname. Hier heb ik een paar leerlingen van de Hoendenschool en zij willen wel in aanmerking komen om wat geld te winnen. Ik heb ze net een vraag gesteld en ook eentje van de AMS, dat is die meneer, komt u maar hier staan, komt u hier staan, iets dichterbij. Oh, ze zie je al daar, maar ze horen je niet. Dus je moet een dichterbij komen om gehoord te worden. Deze meneer, bij de oefening heeft hij alle vragen, bijna alle vragen moeten beantwoorden. En de dames ook. Tenminste, van jullie in de sector en in Suriname ze zijn er 10 en na lang nadenken, half uur, wisten ze ook dat het 17 ministeries in Suriname zijn. Nu, ja, het gaat om het binnen van een telefoon of 500 SSD, dat ligt er hier aan. Laten we kijken als deze jonge dames hun telefoons gebruiken om de broodnodige gezonde informatie tot zich te nemen. Of als het alleen maar gaat, en deze jonge heer ook natuurlijk, als het alleen maar gaat om TikTok en YouTube met string in de beeld en dat soort dingen. Hoe heet, twee vragen. Hoe heet de voorzitter van de Vereniging van Surinaamse Journalisten? Naomi Hoeven. Oh, ik had je anders op de vraag om duidelijk in de vraag. Wat zei je Hoeven? Hoeven. Aan deze kant staan. Wat kom jij ook aan deze. Eén vraag is al goed beantwoord. Dat is een voorpraat aan de volgende vraag. Hoeveel, dat is een moeilijke, onderminister heeft, waarom kijk je me aan alsof je dat aan moet Nee. Ik mag doorpraten. Waarom sta je te googelen daar? Googelen? Laat maar je telefoon. Nee, niks van dat. Zet de telefoon in je zak. Hoeveel onderministers in Suriname? Kom dit op. Jij dat? Kom. Minister. Maar je hebt niet geluisterd naar die vraag. De vraag was, en daar heb je haar in de wielen gereden. Maar nee, jij was eerst geantwoord. Dat bedoel ik. Zij had het antwoord goed. Maar straks moet ik niet van de kijkers zoals de vorige keer op mijn donder krijgen. Dat ze hadden het goed en zo. Meneer, kunt u dichterbij komen? U bent van welke school, ja? Miss Coro? Miss wat? Wat is het? U bent ook van de AMS. Komt u dichterbij? We zijn met de quiz bezig. U kunt wat geld in, u kunt de collega's u helpen. Ze zijn allemaal nog steeds bezig. Ja. Nee, niet met die vragen van daarnet. De nieuwe vraag. Komt u maar. Komt u maar dichterbij. Die camera gaat u niet bijten. En straks gaan we kennis maken, maar eerst die vraag. Ik ben van Cultuur TV Internationaal, mijn naam is Raap Pengel. En u kunt 500 SRD winnen, delen met uw collega hier allemaal. Of u kunt de telefoon, of u kunt ook 1000 SRD winnen, dat ligt eraan. Welke klas zit u? Tweede? Wat zijn uw plannen straks? Derde jaar, u rondt het af, wat gaat u doen? Met uw zaken wat u doet. En uw sturen, uw kijkers ook. Oh, en u bent meneer? Meneer Dylan Deel Arai. Hartstikke goed. Wat u doet, terwijl ik met u praat, denk ik na over de vragen. Ik pak even deze tas erbij.
gaat sowieso gekregen. Ja, heel goed, heel goed. Heel goed. Ik heb iemand als u nodig om mijn camerawerk voor me te doen. Kan gebeuren. Ik krijg 10.000. En een heleboel andere dingen, autothermosstelling. Als ik met je zou werken. Ja. Ik ga je naar me nemen. We zijn op televisie, hè? Dus, en deze stiekemer, die wilde dus op mijn blaadje kijken. Ik ben ook aan het doen. Oh ja. Maar eerste vraag. Ik ga u 3 vragen stellen. Als ik alle 3 goed heb. Dan heb je die doekoe direct. Oké. Mijn eerste vraag. Hoeveel stuwmeren heeft Suriname? Hoi. 10 seconden. Kom maar. Je vinger op. Wat zeggen? Kom. Nee, dat is niet toch? 10 seconden. Kijk maar hier. Nee. Kijk maar. Volgende vraag. Volgende vraag. Volgende vraag. Het antwoord is goed, maar het was 10 seconden. Niet over vragen. Ja, ik heb het nog. Sorry. Suriname heeft inderdaad, ik ben trots op hem. Maar je moet sneller antwoorden. We hebben het wel. Je hebt het goed, maar buiten het feit. Volgende. Moeilijke vraag. Moeilijk. Telefoons zijn weg. Telefoons zijn weg. Kijkers, je moet hier kijken. Het zit vol met mensen hier met de telefoons in de hand. Moeilijke vraag, meneer Deonarijn. Die collega's hebben net gezegd dat Suriname 3 onderministers heeft. Ja. Correct? Ken je de namen? De namen. Onderminister. Ik help jullie met 1. Oh, en welke kan dit zijn? Welke ken je? Kelvin Koniki is er 1 en dan help ik jullie met nog 1. Ik wil dat jullie elkaar vinden. Ik help jullie met nog 1. Dat is. Ik vertrouw jullie niet. Maar zo staat. Ik vertrouw jullie. Dat is minister Jacques Menancy. Heel veel in het nieuws tegenwoordig. Hier staan zodat ik niet. Oké. Je vindt deze vragen niet goed. Ik heb net gevraagd en daar mogen jullie elkaar helpen, maar je moet hier op de tijd letten. Jullie zijn hier met 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 zangvogels in Suriname. Zangvogel. Fout! Blauwtje. Nicolette. Krietje Piet, eruit. Blauwtje. Blauwtje, Nicolette. Nicolette, Twatwa, Roti. Dat was 4, Kijk naar die klok, kijk naar die tijd. We gaan door. Voor die vraag. Ja. Ik geef je Kaduli. Ik geef je... Zeru, een paar vogels die zingen, snel. Zeru, kom erbij. Je bent ook van de Ambt. Dag Zeru. Dan Canari. Kom hier staan Zeru. Canari. Hier. Canari, hier, alsjeblieft. Canari. Hier, alsjeblieft. Daar ben je in beeld. Nee. Jongens, we zijn al op 1 minuut. Oh, kwa. Nee, geen kwa, maar twatwa. Ik heb dat zo net gezegd. Papa gaat het zo sluiten. Ik zie daar een telefoon. De vraag is niet beantwoord. We hebben veel vragen. Buiten de tijd. Kijk, nu heb ik jullie tijd gegeven. Jongens, dames, ik wil jullie graag echt goed doen. Ik wil jullie dat geld geven. Maar eerlijk is eerlijk. Ik heb gezegd, ik zit hier met niet zomaar iemand.
Je kan niet uit de woorden komen. Maar Oké, nog een laatste vraag. Nou, Stel een algemene vraag. Gewoon een quiz, een raadsel. of zo. Ja. Uw beste raadsel. mijn beste raadsel. Ja. En als we het Binnen 30 seconden. Kijkers, antwoord. nu worden de spelregels ter plekke gemaakt. Ja, toch. Tijdens het spel worden de spelregels Ja. gemaakt. En ik word voor het blok gezet. Ik moet een algemene, geen algemene vraag, maar een raadselvraag. Een raadsel. Arme ik, hoe ga ik even nadenken? Want de andere vraag die ik jullie zou stellen, is over de grenzen van Suriname. Nee, geen Suriname, geen landschappen dingen. Gewoon Ja, ik heb begrepen wat je Puur bedoelt. raadsel. Een puur raadsel. Mamigado, Oké, laten we naartoe. je weet grenzen van Suriname. de grenzen. Aan welke landen Suriname grens? Dat gaat die vragen. Ik wil- Gaat u dat vragen? Gaat u Ja, dat nou, vragen? mensen die... Mag ik dat zeggen? Ja, jullie willen me vragen. Gaat u dat vragen? Kom maar, kom in beeld. Je staat daar, tibri tibri. Nee, wat? Ja. Aan welke landen Suriname grens? Meneer, dat je is? bent nog geen politicus hoor. Is Ik dat heb het? u gezegd dat aan welke landen Suriname grens. Ik heb gezegd, hoeveel, noem mij, nog erbij help ik jullie in mijn vraagstelling. Dat heb ik gezegd. Eerste vraag. Eerste vraag, die vraag bestaat uit delen. Noem mij de 4 grenzen van Suriname. De tijd gaat nu in. Wie oh wie? Deki ukrabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampung fui ala Even We vraag. hebben 30 seconden. Sang! Deze was Brazil, Guyana en Atlantis. Ja, Atlantis. helemaal goed. Mooi man. Maar, Nee, niet maar. We hebben het goed. we hebben de deal gemaakt, we hebben gezegd, is een ledenvraag. Hoor. Dus er zijn nog meerdere delen. Dat heb ik toch gezegd? Ja, toch? Dat zeg ik. Ja. Frans-Guyana, Guyana, Brazilië en... Ja. Maar waar grenst waar aan? Dus, waar grenst het? Het noorden, zuiden of zo. Noorden. Ja, Noord. Brazilië grenst aan het zuiden. Frans-Guyana grenst aan het Oosten. oosten. En En Guyana aan aan het het westen. westen. Het staat nu op je papier. Nee, dat is goed. Dat is goed. Dat is goed. Het staat, luister. Wat boy, moet Ten westen aan de... Westen is Guyana. Guyana. Ja, toch? Westen is Guyana. Met dat telefoon. Guyana toch? Aan onze grensrivier de Zero. Quarantijn. Ten oosten aan de... Frans-Guyana. Laat me het makkelijk maken. Boys. Laat me het makkelijk maken. Hoe noemen we die grenzen van Suriname? Klaar, tak je snel. Hoe noemen we die? Ja, hoe noemen we die grenzen? Je hebt 2 soorten grenzen. Volk aan de diepstranan. Ja, maar hier is Oro. Is dat geen natuurlijke grens? Je moet mij die vraag Ja, stellen. natuurlijk. Ik stel die vraag. Natuurlijke grens. Hij zegt kom je maar. Hij zegt combinatie. Je laat van die konito. En welke grenzen heeft Suriname? Natuurlijke grenzen en? Ik wil ook even de serie. Natuurlijke grenzen en? En wat maar nog? Natuurlijke grenzen en? Welke grens is er? Kom. Kom hier staan als je meer wil doen. Ik heb 500 euro op het telefoon. Ja, Nee, mijn naam is Sandra. een lastige vraag. Natuurlijke grenzen is één. Maar ik wil welke Suriname in? Nee, ik heb gezegd welke grenzen heeft Suriname inderdaad. Ja. En jij zegt
En jij zegt? Natuurlijk. Je hebt gewonnen. Ga je alvast daar staan? Ja, je hebt gewonnen. Suriname is natuurlijk gelijk. En welke oudere gelijk is jij? Ja! Dus ik heb gewonnen. Ja, gewonnen. Ik heb gewonnen. Hij is van de president. Ik moet drillen. Ja, je gaat zo met de auto gaat je vinden. Ja? Ja, ik ga jou een vraag stellen. Ik heb net gelachen. Net hebben je collega's gezegd 10 districten. Maar ga je mee, komen jullie massaal de hoofdplaatsen van Suriname opnoemen? Ga je? Maar ik ga zeker, hoe ik aan de pressure ben, ga ik twijfelen. Maar dan Je moet hier komen, ik zie je niet. als op social media nog. Het is geen social media, het is cultuur TV. Komt op televisie. Maar like, het heel lang gaat me zien. Ja. Vooral het buitenland. Vooral het buitenland. Wat? Jongens, jullie mogen je collega's helpen. Je kunt geld winnen. Je weet tijd voor het SR. Of een telefoon. Maar dat moet je hier. Ik wil proberen. Even. Hallo. Even, attention. Leeuwendorp, Monica. Sipaliwini is .net. Nee, Sipaliwini Sipaliwini. Ja, kom dichterbij. Hoe oud ben jij? Dat heeft niet. Oké. Kom, dat is de camera. Ik moet de camera. Ja. Kijk, zo helemaal aan elkaar Aan is je gaan. collega van die bijna goed zo goed onderweg. Hoeveel districten heeft Suriname? Bij de hoofdplaatsen? Plaatsen van die districten. Van Suriname, de hoofdplaats. Met? Oké, Paramaribo. Ja? Suriname is niet alleen maar een hoofdplaats. Suriname is één stad. Paramaribo. Voor de tijd heb je die 10 districten. Dus die 10 districten met Paramaribo, Manica, Kampen, Marwena. Wanica met hoofdstad. Hoofdplaats. Ja, Kampen, Marwena, Sipaliwini. Snel! Komen wij met de hoofdplaats? Oké, dat is niet. Oké, jammer. Ik wil wel proberen. Maar dan kom ik. Oké, laten we gaan. Ik kijk geen enkele van AK. Je bent boomlang. Dus ik moet even aan elkaar. Ja. Nee, blijf staan. Nee, blijf staan. Okay, Suriname is 10 districten. I might get some wrong because I'm English. Maar Paramaribo, Sipaliwini, Nikeri, Koroni, Katnes, Para Onverwacht, Wanica, Leeuwendorp, Brokopondo Centrum, Saramaka, Groeningen, komen wij naar Nieuw Amsterdam. Heb ik eentje gemist? Nee, maar Nog één toch? ja, Dat is, momentje hoor. Wacht. de tijd vliegt voorbij. Dingen. Oh my Maar ik kan helpen. Ik heb nog een district moet ik zeggen. Kijk daar. Marowena is, Die had je al. nee. Marowena was bij Amsterdam. Maar je tijd is op. Oh, oké. Marowena met Albira. Ja. En jullie moeten gaan kijken, Maar we moeten gaan onderzoeken waar het plaatsje Lier is. L-I-E-R, Lier. Is een hoofdplaats. Jullie zeggen Lelydorp, ik keur het goed. Maar ga kijken, want Lier is de hoofdplaats van Wanica. Ja, heel goed. Ja. Jongens, ik ga je... Sorry, dat wat je zegt. Maar in welk boek staat dat? Aangegeven dat het met de thee gaat. Heb ik dat niet aan? Misschien voordat Oh nee, ja, voordat u was gekomen, maar ik heb het aan. Maar ziet er al voordat iemand in de mic komt en dat u het aangeeft. Je hebt het maar ik Ik begrijp het. Ik kom er volgende keer weer.
Dat ik gelijk heb en ik ook. Maar ik kom de volgende keer weer. Jongens, dankjewel. Volgende week vrijdag. Dan zijn we weer met onze. Volgende week vrijdag zijn we weer met onze quiz. Ja, we gaan AK's studeren. Oké. Maar Welke vragen komt u? algemene vragen over voetbal. Alleen maar over Suriname. Actuele vragen over Suriname alleen. Actuele vragen over Suriname. Hoeveel bergen hebben we in Suriname? Oké, ja. Wat is de hoogste berg? Ja, klopt. En hoe hoog is die top? 100, nee, 1200. 1250 meter. Wacht. Jij mag in beeld. Even aan de hand. Even. En hoe heet jij? Leten. Oh ja. Nathan. Oh Nathan, heb je heel goed. Nog een keer, hoeveel bergen hebben we? Hoe heet die berg? Ik wil een applaus voor Nathan, mensen. Hij gewonnen dan maar niet. Nou, hij heeft deze vraag goed beantwoord. Hij Ja, 50 jongens, heeft niet die meegedaan aan die krijgt quiz. Hij heeft niet meegedaan aan die quiz. Dat was gewoon een Ja, dat was voor. Dames en kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal. Dit was het weer voor deze week. Ik vond het fantastisch op deze school. Geweldige spontane leerlingen. Ze wilden allemaal natuurlijk het geld hebben. Ik moet, meneer, komt u bij me staan, meneer Liefeld? U 500 SMB gewoon, wat gaat u ermee doen? Brood kopen. U gaat eten kopen op school met uw 500 SMB die u gewonnen heeft. Uw ouders zullen trots op u zijn en wij van Cultuur TV zeggen, ga zo door. Je algemene kennis moet je op peil houden. We vonden het geweldig dat je meedeed. We gaan zo meteen naar de automaat en dan gaan we het geld voor je pinnen. Dankjewel. En dankjewel voor het meedoen. Kijkers, tot de volgende keer. Dan maar weer. Ontambong. Dag. Ik denk je mag zo. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders.
Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xylacare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.